ik ken deze vorige week weer heel erg weer. Toen ben er zelfs een paar dagen geweest dat we net heel volle koeien. Ja, het is nog wel wat weer, maar het is stikken beter dan het weer. En nu is er gewoon weer goed te werk. Het is wel even moest de putten leegpompen, maar ja, we kunnen nu weer tenminste nu ding doen. We zijn vanuit de Rijksuniversiteit Grijns bezig met een archeologische onderzoek naar een oude terp die hier ooit lijn had. En mooi het loon van een boer, mooi dat dan samen hoe de kop hel je? Nou, dat maken we net samen doen. Daar vreeg je wel altijd wat toestemming voor. En ze kennen natuurlijk ik weiger hier. Dus ja, wij zijn hartstikke blij dat de eigenaar en de pachters van de percelen hier meewoonwerk aan uw onderzoek. Hoe voorzichtig, je bent al een keertje uitgevallen. Hier heb ik een soort koekje gemaakt. Ja? Hier zie je dat die brandlaag nog best wel diep nog heen komt. Ja, wat het bijzonderste voor u is het complete verhaal. Hoe gaan de mensen hier wennen, hoe gaan ze leeft. En ja, dan kan je wel mooie vondsten vinden, zoals wat Romeinse munten die we vonden hebben. We hebben een mantelspeld, ik uit die Romeinse tijd vond. Ja, die ben een iets onderdeeltje van zijn verhaal. Het complete verhaal, dat is waar ik het voor doe. En waarom is het van belang dat je hem dit werk doorgaat? Ja, het is een stukje van onze cultuur, van onze eigen geschiedenis, wat we hier opgraven. Het vertelt dus hoe de mensen hier vroeger leefden. Maar dan zeg ik dat je niet eens even aan het werk. Nee, volgens mij wist je ook al sporen aan het opeten. Ja, ik wil wel weten wat de structuur, de textuur van zo'n spoor is. Dus wat eigenlijk de grafiet van de deeltjes is. Klaai, dat is heel fijn. En je hebt dan ook nog een fractie, dat is zilt. Die zit dan door die klaai heen mengt. En ja, ik proef dan, ja, hoe meer het knarst, hoe meer zilt er eigenlijk in zit. En dat vertelt me ook weer iets over het landschap, in wat voor milieu dat die klaai is uitzet. En nou heeft die team beloofd dat je eerst nog wat bijzonders doen. Ja, ik ga een grote moeilijk aan, want normaal rennen mijn projecten altijd een week uit. Ik heb bij Heugen bij Leeg beweerd dat ik het binnen 4 weken zou afronden, maar dat is me helaas net lukt. Dus en dan kan ik nog een ritje de sleet in maatje. Pak hem! Pak hem! Pak hem uit! Ja, ja! Hey! Hey, kon nooit iets spraken voor een planning. Goeie. Ik kom net op televisie op. Ah, liefst beetje. Iets bietje. Ik heb geen make-up op. Nou, we wel even wachten. Wat ben je iemand van? Wat ben je we zijn even gezellig even goed moeten zitten. We hebben na een week het dorpsfeest, dus dat is wel leuk. Dat zie je echt uit. Ja, hè? En ik ben druk bij de stritten en met dingen bezig. Dat kan ik nou net verklappen, want over de stritten moet je dat natuurlijk net weten. Ga je, nee. Moet je je deel zetten. Nee. Dus je moet na een week weer omkomen. Maar hadden we nou beloven dat we het net eruit sturen? Nee. Ja, dat doen we net. Nee, nou, ik zei niks. Straks Nee? dan wordt het wel iets om en dan ben ik het boze beest. Het boze Maar het beest. wordt wel heel leuk. Het heet JB van Echte Stritten Skittert. Skittert. Zo heet het. Wat moet je daarbij voorstellen? Nou, dan moet de camera uit. Ja, maar dan zit er niks meer op. Dan moet je daarna een week nog eens een keer komen. Dan kun je het morgen ergens zien, hè? Maar dat is maar al je glimmer dingetjes. Yes. Meer zei ik net, want als dan moet ik verhuizen. Word ik verbannen uit zoals weer hem. Ja, gaat het zo van een 10 gig was lid versieren? Nou ja. Ja, dat wel. Ja, dat is Daar net... ben ik prijzen aan verbonden, dus dat is wel leuk. Nee, het al. Tja, En wat voor prijzen dan? heel prijzen, Waar praten we dan over? toch?
Weet ik net. Net miljoen. Nee. Nee, nou dat weet ik haast. Net zulke grote bedragen. Nee, gewoon dat ze het dan weer voor de oorfeest of voor de buurtvereniging broekenkist voor leuke oren, net zo dichtbij. Oren leuke dingen. Te organiseren voor de buurt en zo. Oh ja. Ah. Er staat wel wat op het spul dus. Ja, En de prijs daar ging je hem dus weer voor. wij gaan altijd voor de eerste prijs. Ik krijg even jongen bij ons achterhoes, die ben bezig. En het wordt echt hartstikke mooi. Waar ben je dan bezig? Moest erheen rennen. Nee. Het laatste huis om die komt. Goeie. Nou, goeiedag. Maar heb jij dat ze hier bezig bent met een stedversiering of Ja, feest? daar mag je even trouwens de schutting niet in. Oké. Ja. Ik zal alleen vragen als ze dat wel willen. Dus één wacht. Ja, maar wij het tast hebben. Geen toestemming Ja. van hun krijgen. Ja. En als ik nog steeds dat gebeurt, niet. Ja, dan heb je hem ruzie. Nou, ik wil wel dat ze het hier wel willen. Ja. Hier, jongens. Geef mij het even, hier is niemand. Omroep Friesland. Over Friesland. Omroep Friesland. Oh, gosh. Goeiedag. Ik kom even te zien, was toen dust. Oh, we zijn bezig voor het onderwerp van voor het dwarfsfeest. Stem maar, jong. Ja. Ja, En dat is het schittert of zoiets. ja. De Jammeron van Echterstriet skittert. En dan hebben we hier de sterrenbeelden nog weer. Zo, hier hebben we het voorbeeld. Helemaal mooi in de glitter zetten. En nou door we de patronen erin komen nog mooie sterren in. Wanneer wordt het uitzonden? Nooit dorpsfeest, hoop ik. Ja, zeker. Oh nee, dan is het klaar. Ze hebben zelfs bieden hem op een nek. Nooit dwarfsfeest, en jij ook? Ja. Wij vinden het ook altijd heel gezellig om een strijd te maken hoor. Wat het waan, want dan sjeu je elkaar weer eens even, dan heet er eens even een oor onder het knutselen. En na een weekend dan komt er hier weer een tent op het parkeerterrein, daar hebben we dan altijd de jongens nooit versieren. Zitten we nog even gezellig en dat is ook heel wat leuk.